Gewoon eens even daar. Opzet. SLV. Weer van de Limburgse patroon. Dat is wel een echte dit. Goedemiddag. Goedemiddag. We zijn hier van de Tour de Vastelovend. Ik kwam hier voorbij fietsen en ik zie een geweldige vlag van de SLV hangen. Ja, dat heb ik goed gezien. Nu ziet me nou niet direct wat, maar wat moet ik mee bij de SLV voorstellen? De SLV Ja. staat voor Samenwerkende Limburgse Vastelovensgezelschappen. En wat is uw aandeel door? Kijk, want het staat er ook nog op. Kijk eens dan. Ja, nou zie ik het. Nou zijn de wink groot en nu weet ik het. Ah, Schoon. En wat is uw aandeel? ik zit daar in het bestuur. Dat is het bestuur. Ja. Oké, en wie ziet je daar terechtgekomen? Nou, vanuit een Oeles eigenlijk, hè. Eentje afscheid genomen heb bij de Oeles, Ja. hebben ze me gevraagd om door in het bestuur te komen. Ja. En dat is toch, ja, op een of andere manier gaat met de vastelovens is. Ja. En misschien mij in Limburg een beetje sturing kan geven. En die gekke narren zal ik maar zeggen. Ja, precies. Ja, Nou, schoon. En dat is van heel Limburg is dat. van gans Limburg. Ja. Ja, En Ja. die zeggen hier ook bij de Oeles, is Ja. die ook lid geweest? ja. Nog lid? Of? Ik ben nog wel lid, Ja. maar ik ben niet meer bij de Rood. Oké. Ik ben al 33 jaar bij de Rood geweest. Ja. Oh. En toen vonden we wel welletjes. Ja. Ja, Nou, 33 hoor, dat is wel. En wie ziet je bij de Oeles terechtgekomen? daar ben ik destijds door Piet Jansen voor gevraagd. Ik ben in 83 hebben we het me gevraagd of ik niet bij de Rood wou komen. Die heeft wel gezien dat ik een pan af heb. Ja, dan zitten mensen wel goed bij de vasteland. En daarom hebben we die weer gevraagd natuurlijk. Ja. Oké. En heb je verder nog iets met de Oeles? Dat je. Nou, nu, ik zit nog in de Senaat, hè. En dat is oké. De Senaat. Ja. Ja. Ah, dat is wel. Dat is een beetje de eigen garde, zal ik maar zeggen, Ja. van de Oeles. Ja. Als je 11 jaar oud bent geweest, Ja. Er zit en je een- bent 50 jaar, Ja. dan moet je bij de Senaat. Dan zit je, er zit een hele hoop ervaring. Ja. En ik zie ook een chic brilke in de Ja, vorm van de kleur. vastelovend. Dat is ook op sterkte neem ik aan. Absoluut. Dat is wel echt. Zeker. Maar anders zoek ik het doen niet. Nee, dan had je de deur niet zo makkelijk op kunnen maken. Nee. Daar moest er get van maken. Ja. Kijk, want ik stond in het liefst zo in het pak, hè. Hmm. Dat is wel strak, maar met Ja. medailles en Ja. en allemaal grijen, hè. Zo, Ik zo. zal ik zeggen dat ik er een hoop grijen heb om te hangen. Ja, allemaal verzameld met de verenigingen. Zeker. En als je dan een beetje zo terugkijkt, zeg maar, want ja, als ik het uur heb je een zeer riek vastelovensverleden. Als je een beetje de herinneringen ophalen, dus je zegt van dat zal ik nooit vergeten, of Nou, dat er echt uitspringt. ja, Of wij meerdere zien- herinneringen wij mee. zien dit zien er zoveel. Dat zien er zoveel. En eigenlijk, weet ze, ik denk dat er nog veel meer zien dan dat ik weet. Want de meisjes die ben ik al een beetje aan het vergeten. Ja, Ik hoop dat het geen Korsakov is, maar het zou wel kennen. gewoon niet van Want in de tijd zal ik toch zeggen dat we wel in al die jaren dat ik heel veel plezier heb gehad. Ja, Met een glas gebier erbij. ja. Met een hoop mensen die vastelovend veren. En uiteindelijk is dat toch wel iets heel speciaals, moet ik Ja. zeggen. Ja. En ik ben 15 jaar ceremoniemeester geweest bij die club. Ja, Dus vuur op me gelopen met de stek. ja. En niet alleen vuur oplopen met de stek, maar ook een beetje sturing kunnen geven Ja, ja. aan de rood. Ja. En, En dat ging goed? nou, ik zou zeggen, Loopt zich wel sturen? Of? nou, het eerste jaar was dat heel erg moeilijk. Ja? Ja. Maar na een paar jaar had ik die wel in het gereel. Ja. Toen ging vanaf 10 was het ook. Ja. De eerste jaar was niet leuk. Nee? Nee, dat was niet leuk. Nee. Dat was niet leuk. Dat is niet Nou, natuurlijk. ja, goed. En ik word ervoor gevraagd, hè, voor ceremoniemeester te worden. Hè. Ja. En toen heb ik toch gevraagd, ik zeg, wie komt je er in godsnaam bij om mij te vragen Ja. als ceremoniemeester? Want ik heb me nooit snel gezegd. Ja. Dat Dan is zijn precies ze- de beste. Daarom hebben we dit Ja. opgevraagd. Hebben wij een probleem met elkaar. Ja, precies. Je weet Ja. precies wie je dat tegen wat Ja. in. Ja. Ja. Oké.
En als je dan een beetje, ja, dat is natuurlijk nu 2 jaar en een vaste hoofd geweest. In ieder geval Nee. niet goed achter de Nee, schermen. ga niet, want ik heb het pak vorig jaar eindelijk eraan gehad en dit jaar eindelijk eraan gehad met een diner wat we zelf georganiseerd hebben. Dat we in ieder geval nog wat hadden, Ja, maar dat is niet leuk. Dat is niet leuk. Nee. Nee, dat is niet leuk. En zeker ook, want binnen het SLV, dan mogen ze maximaal 12 jaar bezig. oké. Dus dan mogen ze, als ze al herkozen weer zijn, want dan moesten ze natuurlijk nog maar afwachten. Dus Ja. om de 4 jaar weer ze herkozen, ja Oh, of ja. nee. Maar dat is een maximum van 12 en dan gaan er nog nooit 2 vanaf. Oh zo, ja. Snap ze? Ja, En ja. dat vind ik nog eigenlijk niet zo fijn. Ja, dat had ik nog niet bekeken, ja. Dat vind ik niet zo fijn. Maar u werd er dan geen uitzondering gemaakt? Ja, dat zou ik zelfs moeten verzinnen. Dat Want is zo natuurlijk- werkt dat, hè? Nee, ja, We precies. zien maar met een klein clubje het bestuur. Dus ja, die kan wel eigen regels gaan maken, maar eigenlijk is dat niet de bedoeling. Nee. De bedoeling is ook dat er op het iets verjonging in komt, dat er nieuwe mensen in komen. Ja. Dat dat niet een clubje wordt van eigen mannen die... Kijk, die zien natuurlijk, de komst bieden en is al het sporen verdiend. De moest al een behoorlijk vastelovens verleden hebben, anders komt ze er al niet Ja, mee. precies. Dus, Maar dan wil ze ook niet dat er mannen in zitten van 75, 80 jaar. Dat moest ze Ja. ook eigenlijk niet willen, want uiteindelijk moet de Limburgse vastelovend een klein beetje geleid worden door gaat jeugdigere mensen. Ja, ik denk- Zo jeugdig als ik zou zeggen. Ja, zeker. Dat bedoel ik, Het dat is bedoel ook, ik. ja, het is natuurlijk een jeugd, hè, is de toekomst en wat riepere mensen zijn, maar die hebben een hoop ervaring ook. Ja, Dus dat denk ik dat dat wel een mooie mens. Kijk, zonder ervaring ga je dat niet. Ja, precies. Nee, zonder ervaring, Nee. zeker nu in zo'n moeilijke jaren als nu, dan moeten moeilijke beslissingen genomen Ja. worden. Ja, En dat kan ze niet zomaar zeggen, we lassen het af. nee. Kijk, uiteindelijk willen mensen duidelijkheid. De enige duidelijkheid die ze nu kan schrijven is een negatieve duidelijkheid. We doen het niet. Ja, precies. Maar als ze wel gaat wel, wie kan ze mensen daar duidelijkheid in geven? Dat is bijna niet mogelijk. Dus dan moeten ze creatief zien, Ja, precies. snel zien, Ja. inspelen op dagelijkse zaken, Ja, ja. op nieuwe ontwikkelingen. Ja. En dat proberen. Ja. Dat proberen. En dat lukt ook wel. Shoot niet heel hard op, Nee. hè? Nee. Ja, de mos. Ik zoek ook liever in de kroeg met een glaasje bier Ja, dat erbij, klopt, als dat hij klopt. een beetje aan de deur en de Dat is kelder. nog een beetje lastig, maar Ja, dat is. ja. En wie ziet je zeg maar de toekomst van de vastelovend? Ga je dat door zoals het nu gaat? Of? Ja, wat ze Is je wat gewoon, het is, ik weet dat ook niet. We kunnen natuurlijk niet in de toekomst kijken. Dat coronavirus is niet weg. Met name, voor mijzelf maak ik me niet zoveel zorgen. Dadelijk kennen we wel weer een glaasje bier drinken en gewoon wel weer een cafeetje in. Maar ik maak me zoveel zorgen om alle vrijwilligers. Die mensen die wagens moeten bouwen. Met een vooruitzicht wat we niet weten. Ja, ja. Mensen die dingen gaan organiseren. We hebben net natuurlijk nog de Gulden Humor die georganiseerd is in Wiert. Ook 40, 50 vrijwilligers bijna een jaar mee bezig zijn. Ja, En dan op het allerlaatste moment huren, sorry jongens, ik ga niet door. ja, dat is zoer. Dat is zoer. En dan over die vrijwilligers, daar maak ik me zorgen over. Of ze nog wat Kijk, terug. de vastelovend, dat blijft wel bestaan. Hmm. We hebben ook de oorlog gehad. We hebben in Tegel hebben we 13 jaar een vastelovend gehad. Hè? En, vanaf 1940, ja. Wat hebben ze toen afgezworen volgens mij? Ja, dat is recht gebreid. Daar zullen we er 25 van maken, dat is niet gelukt. Ja. Uiteindelijk is dat goed dat ze dat teruggedraaid hebben. Maar ja, dat gaat niet. Daarna is de vastelovend ook weer teruggekomen. Dat is niet weg. Nee. Dat zit dus in het bloed. Dat nemen ze ons niet af. Ja, precies. Hier niet, in Duitsland niet en in alle Europese landen waar vastelovend gevierd wordt. Daar zit dat er zo ingebakken, dat krijgen ze er niet uitgehouden. Precies. Dus dat ligt niet aan die jaren. Maar ik maak me wel zorgen voor die vrijwilligers, die jonge mensen die andere dingetjes gaan doen. Ja. Die dadelijk misschien toch voor de vastelovend een klein beetje verloren gaan. Dat maakt me een beetje zorgen. Dus daar moeten we eigenlijk voor zorgen dat we die binnenhaaien. Ja, met name die jeugd. Ja. Ja. Dat we die weer maken en Ja. lekker maken van wat vooral de leuke kan en de voordelen van de vastelovens zijn. Ja, Ja. die missen dat nog 2 Ja. jaar. Ja, dat is natuurlijk lastig. Ja, nou, ik vind het maar zeggen, een mooi verhaal, duidelijk. En ik wil je heel erg bedanken. Ik heb nog een kleine attentie voor u. Dat is niet meer. Ja, dat doen we toch.
We willen de vuurken brandend haaien. Ah, Dus dat is gezellig kerst gaan maken. Kan ik dat ooit een keer inruilen van een glaasje bier, dat we dat samen kunnen drinken? Dat zeker. Want dat wil ik het liefst. Dat is ook goed. Dat wil ik het liefst. Dat we weer een café gaan doen. Ja, Dan oké. zou ik zeggen, heel erg bedankt. Ja, ik wens u heel veel succes. Ja, dank hè. Veel plezier. En hopelijk de Maak er een volgende. leuke film van. Dat doen we zeker. Oké. Hartstikke bedankt. Dankjewel. Hoi nou. Doei.